Vorige week zaterdag reed een plechtige stoet van 800 motorrijders door de Rijnstraat in Woerden. Er werd een korte ceremonie en één minuut stilte gehouden om de sterfdag van de voormalige RMS-president Soumokil te herdenken. De rit voert jaarlijks langs steden met van oudsher veel moeilijkste inwoners, waarvan Woerden er één is. De Maartenskliniek, die in het zuur Hofpoort ziekenhuis is gevestigd, wil dat deze kliniek voor Woerden en omgeving behouden blijft... Deze maand worden er gesprekken gevoerd met het Sint Antonius Ziekenhuis in Nieuwegein over mogelijke intensieve samenwerking. Ondertussen ziet de kliniek voorlopig wel af van eerder voorgenomen plannen tot nieuwbouw. Dinsdagavond is het platform Ondernemersverenigingen Woerden officieel van start gegaan. In dit platform werkt de gemeente samen met alle acht ondernemersverenigingen die onze stad telt om de plaatselijke economie te verbeteren. Concrete doelen zijn de bevordering van het lokale ondernemersklimaat, de werkgelegenheid, de infrastructuur en het merk Woerden. Vanaf 23 april is het tijdelijk strand Kattenbroek in Woerden weer open. Dit gratis toegankelijke strand wordt in de zomerperiode beheerd door Recreatie Midden-Nederland. Er is een zandstrand, een grasveld, een toiletvoorziening en een parkeervoorziening. Zwemmen is op eigen risico, er is geen zwemtoezicht. De provincie keurt het zwemwater. Het CDA Woerde wil duidelijkheid van wethouder Stolk over de verkeersmaatregelen op schraven sloot. Aanleiding zijn klachten over het verkeer op deze weg. Een waarschijnlijke maatregel hiertegen is een zakpaal die de weg gedurende de spits afsluit voor doorgaand verkeer. Het CDA twijfelt of alle bewoners voldoende bij het besluit zijn betrokken. De werkzaamheden om de oude beschoeiing van de Singel in de ere te herstellen zijn in volle gang. Het de eerste deel van de buitenzijde tussen de Mandela-brug en de burgemeester van Kempensingel is inmiddels vernieuwd. Ook zijn er op diverse plekken aanlegvoorzieningen aangebracht. Zo worden de scherpere historische contouren van de singel weer zichtbaar.